woordinlichter binnen, ben jij de decorbouwers van het Kalmer Oproer bezig. Die zullen eens even zien. Zijn ze dan bij de door in Hoesvallen? Zullen we eens even erop klapje? Ja, goeiemorgen. Wie wonen even bij de decorbouwers zijn van het Kalmer Oproer. Mij dat wel even? Nou ja, je mij wel even zien, ja. Dit worden de gezinnen waar het waren in matten. En dat ben een 10-tal gezinnen. En die zitten in dat stek verweven. Ken die echt even en dicht? Ja, die kunnen draaien, ja. Zeker. De oorslag van het warm, die schroeven we er nou in. En hoeveel gezinnen moet er in totaal maken worden? Een 80. Hammer of meer dingen maken? Ja, we gaan al meer dingen maken. Je gaat stoeltjes maken, we gaan tafels maken. Maar hebben die ook zien? Banken, ja, je mag alles wel zien. We zitten hier bij Bertus op terras, achter dat mooie hoesje. Bij Tinus. Dit ben ze? Dit zijn de stoeltjes en de bankjes en de tafeltjes die klaar binnen. En je krijgt de malsjong van dat stoeltje en dit is het resultaat. En hoeveel hebben we ervan maken? We hadden nu een lietse 30 stoeltjes en een stukken wat krukjes en nog 6 tafeltjes, maar dan moet er een paar bij maken worden. Dus, Je bent er nog net. we zijn er nog net echt, maar het grootste gedeelte van de zitting ben klaar. Ja, dit wordt voor de herberg gebruikt. En daar komen de figuranten en spullen op te zitten. En ja, dat wordt een hele opstelling voor het is een soort herberg. We zijn even onder het proef zitten op het meubilair van de herberg. Ja, hier ben je nog met z'n drieën, maar hoeveel ben er aan het werk van het decor? De decoorbouwers bij mijn ploeg van een man of 10, waaronder 12 vrouwen. En wat doe je al, ja? Schilderie, onderdelen van cuisinemaatje. Tafels en stoelen gaan we met elkaar maken. Al dat soort werk. Wat er maken wordt met het decor, dat bouwen we hier. Lees een beetje op het schema. Zoals dat nou wordt, denk ik dat we mooi op die klaar binnen. Zo, we zijn weer komen bij het einde van uw Kalmer Oproerjournaal. En we zijn hier even op het plein waar uw spektakel gebeurde zal. Maar ik ga op het moment helemaal geen moeite met wat er nog staat. Ik bedank je voor het zien en graag tot de andere keer. Lekker, ja?